De vaccinatiegraad in Zeeland is nog altijd veel te laag, hoewel de GGD ook lichtpuntjes ziet. Anderzijds, we zijn eigenlijk ook al wel heel tevreden dat we natuurlijk niet verder dalen, dat we het mooi stabiel kunnen houden, hè, als we dus de cijfers nu zien. En verder in deze Zeeland nu. Meer boekentassen de lucht in dit jaar. En veel slaperige, katerige hoofden vandaag. Goedenavond. De vaccinatiegraad in Zeeland is nog steeds te laag. Het streven is dat 95% van de jonge kinderen is gevaccineerd. In Zeeland was dat vorig jaar ruim 78%. Er is dus nog een lange weg te gaan. Maar de GGD ziet ook een lichtpuntje. En dat is dat de vaccinatiegraad in vergelijking met andere jaren niet veel verder is gedaald. In de top 10 van gemeenten met de laagste vaccinatiegraden is Zeeland 3 keer terug te vinden. Het gaat dan om Rijmerswaal, Tholen en Borselen. Zeeland als geheel heeft nog steeds een van de laagste vaccinatiegraden van Nederland. Ja, daar zijn we natuurlijk op zich niet blij mee. Hè. Je wil natuurlijk zo hoog mogelijke vaccinatiegraad hebben om de beste bescherming te kunnen bieden. Anderzijds, we zijn eigenlijk ook al wel heel tevreden dat we natuurlijk niet verder dalen, dat we het mooi stabiel kunnen houden, hè, als we dus de cijfers nu zien. Dus ja, dat stemt ook wel tot tevredenheid. Wat is een vaccinatiegraad waar eigenlijk naar gestreefd moet worden? Rond de 95 zou echt heel erg wenselijk zijn. Voor enkele infectieziekten ligt het ook wel net ietsje lager nog. Zeeland was vorig jaar nog de regio met de laagste vaccinatiegraad van alle GGD-regio's. Nu heeft de regio Amsterdam de laagste vaccinatiegraad met 76,2%, gevolgd door Rotterdam-Rijnmond. Zeeland staat nu op de derde plaats. Toch ziet de GGD ook een positieve ontwikkeling als het gaat om het vaccineren tegen het RS-virus. Dat is natuurlijk het eerste jaar dat we dat op dit moment zijn gaan doen. En eigenlijk zien we dat we een behoorlijke graad hebben bereikt in Zeeland. We liggen maar een klein beetje onder het gemiddelde. Eigenlijk minder dan bij andere vaccinaties. Nou, dat stemt ons tot tevredenheid. En wat we vooral ook heel mooi zien is dat we al die kinderen eigenlijk bijna allemaal op tijd hebben gevaccineerd. Waarmee je de beste bescherming biedt. En dat zien we gelukkig ook terug landelijk ook in de opnamecijfers bijvoorbeeld van de kinderen op de IC. Wat echt lager ligt dan de voorgaande jaren. Om de vaccinatiegraad op peil te houden blijft de GGD aandacht vragen voor vaccineren. En bij ons online kan je de vaccinatiegraad per gemeente terugvinden. Dat is natuurlijk via onze app of omroepzeeland.nl. En dan blijven we nog eventjes in de percentages, want het Calvijn College in Goes heeft opnieuw het hoogste slagingspercentage in Zeeland. Nu de uitslagen van de herexamens ook binnen zijn, blijkt dat 3100 leerlingen in Zeeland de vlag met hun tas de lucht in konden hijsen. En bij 200 leerlingen bleef hij in de kast. Ik ben Dirk Mulmeester. Ik heb mijn VMBO afgerond op Calvijn College in Middelburg. Ik ga naar Scalda in Vlissingen, daar ga ik mechatronica doen. Ik ben Eline Murre. Ik ben net geslaagd op het Calvijn College in Middelburg voor de VMBO GLTL. En na de vakantie dan hoop ik op het Hoornbeek College onderwijsassistent te gaan volgen. Hoi Dirk. Hartelijk gefeliciteerd jongen, je bent geslaagd. Hartelijk bedankt. Ja. Op het Calvijn College in Middelburg is het een belangrijke dag. Deze leerlingen kregen al eerder positief bericht. Ja, het ging allemaal wel goed eigenlijk. Ik heb er niet veel moeite mee gehad. Wat was je vak waar je het minste moeite mee had? Het minste, dat was Engels. Daar ben ik geslaagd met een 9,7. Wat een cijfer joh. Ja, niet normaal hè. Stress of spanning had ik niet. Nou ja, af en toe een klein beetje. Misschien voor bepaalde toetsen, maar ja, het viel eigenlijk wel mee. Ook vorig jaar was het Calvijn College de school met het hoogste slagingspercentage in Zeeland. Het geheim? Goed onderwijs en ondersteuning. En kijken waar het kind thuis hoort, zeggen ze hier. Kijk, dat merk ik ook wel bij ouders, dat ze niet zeggen van joh, mijn kind moet zo hoog mogelijk of zo, want dat is beter. We kijken op school, waar zit een kind op zijn plek. En heel veel ouders die vinden dat ook. Kijk, zo'n Dirk die we net spraken, ja, dat is zo'n jongen die werkt gewoon graag. Daar wordt hij helemaal blij van. Dat hebben we hier op school ook gezien in zijn profielwerkstuk. Dit is gewoon een ontzettend technische kerel. Ja, die hoeft niet per se naar de HAVO. Misschien kan hij het, ik weet niet, maar die zit hier helemaal op zijn plek. Het is stil. Geen eindexamenleerling meer te bekennen. Ik ben nu al begonnen met werken bij dat bedrijf waar ik ook mijn opleiding ga doen. En dan in de zomervakantie nog 3 weken op vakantie. En dan gewoon fulltime werken. Ja, 1 dag in de week naar school dan. Maar. Ik ga denk wel een beetje missen, maar ik denk wel weer dat het snel ook went. De nieuwe school en ja, ik heb er ook wel gewoon heel veel zin in. Nou Dirk, tot kijk, je komt nog maar eens terug. Goeie vakantie en succes met je vervolgopleiding. Ja, Eline? Goeie vakantie en succes met je vervolgopleiding. Ja, je komt nog maar eens goed. terug. Ja, dat is goed. Nou,
Doei hè. De groeten. Ja, de groeten. Dat geldt niet voor Marieke Kerklaan, want die is hier aangeschoven. Ja, 3100 leerlingen zijn dus geslaagd in Zeeland. Is dat eigenlijk veel? Dat is 94% en dat is ietsje meer dan vorig jaar. Maar gemiddeld genomen ligt het altijd wel ruim boven de 90%, dat gemiddelde. Dus ja, ligt in de lijn der verwachtingen. Ja, het is natuurlijk ook altijd een beetje vergelijking, hè, dit moment tussen alle scholen in Zeeland. Hoe hebben de scholen het over het algemeen gedaan? Ja, het Calvijn College scoort dus het beste. Net als vorig jaar eigenlijk. En ja, je hoorde het eigenlijk ook al in het filmpje, wat de school ook zei, wat meespeelt. Een vaak stabiele thuissituatie met ouders, kleine klassen, kleine scholen met veel aandacht voor de leerlingen, geven ze zelf aan. Maar ook andere scholen in Zeeland hebben het hartstikke goed gedaan. Het Reinaard College in Hulst, 2 jaar geleden nog de beste school, scoort ook hartstikke goed. Het Swing College in Oostburg ook. Het Pieter Zeeman Lyceum in Zierikzee scoort het laagste en zit met een slagingspercentage van op 89%. Ja, dat is ook nog steeds een ruime voldoende. Alle uitslagen zijn nu binnen en nu? Ja, nu vakantie hè. En al dan niet met baantje, al dan niet met ouders op vakantie of met vrienden. En daarna dus die vervolgopleiding, mbo, hbo, universiteit in de provincie of daarbuiten. Ja, en helaas dus wel voor 200 leerlingen nog een jaartje over. Ja, die zien we volgend jaar ongetwijfeld terug in de slagingspercentages. Marieke, dankjewel. Martin Bos moet een deel van zijn fractievergoeding terugbetalen. Dat willen de collega-fractievoorzitters van Bos in de Provinciale Staten. Het gaat om de declaraties over 2023 en 2024. Bos heeft buitensporig veel etentjes gedeclareerd ter waarde van €10.000. Hugo de Jonge gaat nu in gesprek met Bos. De partijen willen nu bekijken of de declaratieregels verder aangescherpt moeten worden. Ook wordt bekeken of bonnetjes standaard openbaar moeten worden. Tot zeker donderdagavond kan je vanuit Zeeland met de trein niet naar Rotterdam rijden. Treinen vanuit het zuiden van Nederland rijden niet verder dan Dordrecht. Oorzaak is een brand in een kabelgoot tussen Zwijndrecht en Rotterdam. Daardoor zijn er honderden kabels beschadigd en is treinverkeer dus onmogelijk. De NS heeft bussen ingezet tussen Dordrecht en Rotterdam Centraal. En de bewonersgroepen van Borselen en Terneuzen tot de kern gaan overmorgen naar Den Haag. Ze wonen daar het Kamerdebat bij over de locatie van de nieuwe kerncentrales. Het kabinet wil de centrales bouwen in de Paulinapolder bij Biervliet of bij de Eemshaven in Groningen. De 2 Zeeuwse bewonersgroepen willen helemaal geen nieuwe centrales, waar dan ook in Nederland. En hij is nu een jaar commissaris van de Koning in Zeeland, Hugo de Jonge. Onzichtbaar kun je hem niet bepaald noemen, door zijn aanwezigheid op sociale media en in landelijke talkshows. Hier is Hugo als minister, hier als commissaris van de Koning en hier als obsessief sporter. Hier zit hij in een talkshow, net als hier en hier is Hugo ook. Kortom, of je het nu wil of niet, Hugo staat in de schijnwerpers. Maar als we met een foto van hem de straat op gaan, gaat niet bij iedereen een belletje rinkelen. Weet u wie het is? Ja, maar vraag me niet om zijn naam, maar... Jawel, hier in Zeeland, maar ik ben het even kwijt. Ja, wat moet ik ervan zeggen? Ik heb er niet zo heel veel mee. Niet zoveel mee? Nee, eigenlijk niks. Iemand die hem wel goed kent, is Koen Hamelink. Nou, het paleis van de dominee. Wat zegt u nu? Ik zeg het paleis van de dominee. De pastorie. Hij kent Hugo niet van televisie, maar van zijn jeugd. In Zaamslag groeiden ze samen op in dezelfde straat. Hugo, zoon van de dominee, woonde hier. Ze waren pubers die kattenkwaad uithaalden. Denk bijvoorbeeld eens aan... Pijltjes schieten. Ik weet niet of jullie dat hebben gedaan, maar wij scheurden strookjes uit een nekkerman of zo. En daar maken we pijltjes van en dan bliezen die de straat op. En dat deden ze dan van dit balkon. Ja, en dit was onze burcht, hè? Inclusief schietgaten. En nou, hier kon je dan een beetje achter verstoppen. En dan schieten? En dan schieten, ja. Ja. Besjes, pijltjes. En als je dan iemand had geraakt, wat dan? Duiken. En lachen. Ja. Dat het ook voor Hugo een bijzondere jeugdherinnering is gebleven, blijkt wel uit deze reportage die we jaren terug met hem maakten. Hier vertelt Hugo zelf over zijn jeugd in Zaamslag. U was niet zo'n braaf mannetje in Zaamslag, hè? Nou. Ik herinner mij dat we een keer besjes gingen blazen. Weet je, van die rode besjes aan zo'n struik.
En dan zag je zo'n prachtige witte vitrage, open raam. En dan dacht je, ja, dat is mooi om naar binnen te schieten. Mag natuurlijk niet. Don't try this at home. Maar we deden het wel. En dan was je bezig en dan werd je gesnapt. Dan kwam mevrouw naar buiten. En dan zei ze, jammer, je kan ik wel, want je bent er een van een dominee. Van besjes schieten naar politiek bedrijven. Hugo maakt carrière in Den Haag, deed even iets met corona en is nu weer terug. Dit keer met deze titel. Dat is de commissaris van de Koning. Juist. En of je het nu wil of niet, Hugo is hier. Jeugdvriend Koen, die oude avonturen hoopt te herbeleven met Hugo, treurt er in ieder geval niet om. Wat zeggen ze? What happens in Zaamslag, stays in Zaamslag. Dat zal ongetwijfeld voor sommige dingen gelden, ja. De wedstrijd is gespeeld en de uitslag is denk ik bij iedereen wel al bekend. Nederland verloor vannacht na de penalties de achtste finale van Marokko. En dat betekent het einde van het WK voor Oranje en een kater voor de fans die een nacht doorhaalden om de wedstrijd te kunnen zien. Marokko was gewoon beter. Ja, dus ja. Alleen de manier waarop is altijd zo zuur. Verschrikkelijk. En nu? Ja, haar eraf. Morgen naar de kapper, haar eraf. Kunstgras eruit en back to normal. Maar dat gold natuurlijk niet voor de uitzinnige fans van Marokko. Kijk, het was een hele spannende wedstrijd. Maar uiteindelijk, penalty is altijd wel een beetje, er zit een beetje geluk bij. Maar gelukkig is het goed afgelopen voor Marokko. Er zijn een kleine man achterin. Moet jij zo meteen naar school? Ja, maar ik ga me ziek melden. Deze leerlingen van groep 7 van de Holtkamp in Goes waren er wel. Vanmorgen kwamen ze met slaperige oogjes binnen. Ga je dit volhouden vandaag? Ik denk het. Ik weet het niet. Ik hoop het. Ja, ik ben niet heel erg moe. Maar ik denk gewoon niet te druk doen, gewoon rustig aan. Maar of dat helemaal lukt is niet zeker, want het lesprogramma dat wordt niet aangepast. We gaan straks gewoon een rekenlesje doen. In plaats van het jeugdjournaal in de eerste pauze zullen we denk ik nog eens even de samenvatting kijken. En dan is het eigenlijk gewoon een dag zoals alle anderen. Maar ondanks deze helden bleef er toch 1 stoeltje leeg. Er is toch keurig netjes gebeld voor 1 voetballiefhebber die of iets later komt. Dus die verwacht ik gewoon toch in de loop van de ochtend. Maar de stoel bleef de rest van de dag leeg. En voor de rest van de klas geldt vanavond extra vroeg naar bed toe. Wolkenvelden bepaalden het weerbeeld vandaag. De zon kwam hier en daar nog wel even buurten, maar regenbuitjes waren ook van de partij vandaag. Morgen hebben wolken het veld geruimd. Er is meer ruimte voor de zon en wordt het met maximaal 24 graden ietsjes warmer dan vandaag. En dat weer blijft het een beetje de rest van de week. En tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Volg ons online om op de hoogte te blijven van het laatste nieuws. Voor nu in ieder geval nog een hele fijne avond en graag tot morgen.